Na een oproep op Facebook waren op 18 november bussen met demonstranten zien Zwarte Piet inhouden. Een gevaarlijke actie, zei het Iepenbier ministerie. Ik kan je voorstellen wat er eventueel Bart kent hier op die snelweg op het moment dat er iemand vol in de remmen staan gaat en het achteropkomende verkeer maar een snelheid van 130 km per uur aanrieden komt. Bovendien is er ook sprake geweest van een soort van interactie met de buschauffeur die tot stoppen maand is. Nou, kan je voorstellen wat er eventueel Bart hebben kennen op het moment dat dat uit de hand rent. Voor het blokkeren van de sneldiek kan men maximaal 9 jaar cel krijgen. De 34 vertochten, die op 3 dagen in juni voorkomen moeten, worden boven dat aanklagen voor het keren van een demonstratie. Ja, dat is natuurlijk de vrijheid van meningsuiting. Dat is natuurlijk een groot goed. Je bent een groot goed je bent Nederland. En op het moment dat er aantoond wordt op deze manier te voorkomen dat er een betoging gepleegd wordt, ja, dat is een feit waar wij zwier aan tillen. De vertochten zullen bepraten of ze met z'n allen in een frontvorming kennen in de rechtbank. Die zal vanwege de gevoeligheid van het onderwerp en de verwachte drukte na alle dagen extra beveiligen worden.